Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat carnaval 2026 tot een einde is gekomen. En dat gebeurde dinsdag iets na middernacht. Er stond eigenlijk de traditionele verbranding van de pop van Rij Momo. Voor veel mensen is dat zeg maar een van de hoogtepunten van carnaval, die traditionele verbranding. Maar dit jaar was het speciaal opgedragen aan John Benji. En dat is de bijnaam van Benjamin Wever. Hij is een van de sleutelfiguren van het Curaçaose carnaval, maar hij is nog in leven. En daarom is er niet voor gekozen om de pop in brand te steken, maar was er een groot vuurwerk- en lasershow. Dat betekent het einde van de Marcha di Despedida. Dat betekent het einde van het carnavalseizoen. En dat betekent voor heel veel mensen weer even terug naar het normale leven. Maar het was een mooi carnaval. De Marcha di Despedida trok veel mensen. Veel mensen kwamen kijken hoe het er allemaal uitzag bij de laatste dag van carnaval. En zoals gezegd, vandaag begint weer het normale leven. Onbewoonde woning in brand. Dat vond plaats tijdens de Marcha di Despedida. Het was een brand bij een verlaten huis bij Palo Blanco. En dat zorgde voor een enorme vuurzee, zoals u op de beelden ziet. Brandweerleden van Rio Canario en Steenrijk gingen er naartoe en hebben de brand geblust. Het was een grote brand, maar het huis was verder leeg, dus er zijn geen slachtoffers gevallen. Nieuwe kentekens, nog niet op Curaçao. Dat meldt Extra vandaag. De uitgifte van de nieuwe kentekenplaten op Curaçao loopt vertraging op, doordat de platen nog niet op het eiland zijn aangekomen. Daardoor schuift de geplande distributie waarschijnlijk door naar maart. Het ministerie van Financiën meldde in januari dat de uitgifte in de derde week van februari zou beginnen, maar nu blijkt dat de platen er nog niet zijn. Volgens het ministerie zijn 2 containers met kentekenplaten onderweg. De eerste wordt op 23 februari verwacht, de tweede op 5 maart. Maar pas als beide leveringen zijn aangekomen, kan de distributie starten. De uitgifte zal naar verwachting in maart plaatsvinden en die worden verdeeld vanuit het voormalige Las Vegas supermarketpand bij Las Vegas Shopping Center. Vertraging bij controles op asbest. Ook dat meldt de Extra vandaag. De test op het terrein van APC Plaza met betrekking tot de aangetroffen sporen van asbest, die zouden eind januari plaatsvinden, zijn nog niet uitgevoerd. Tijdens het voorbereidingsproces voor het uitvoeren van deze test is een kleine vertraging ontstaan. Dat verklaart inspecteur-generaal van de Volksgezondheid Suvin Kelly tegenover de Extra. Volgens Kelly kan men tegen het einde van deze week verwachten dat de test alsnog op het terrein van APC Plaza zullen worden uitgevoerd. Stichting Centro Pro Arte is samen met het APC Pensioenfonds verantwoordelijk voor het onderzoek. En het is belangrijk om te weten of er asbest is, hoeveel, wat voor type en hoe schadelijk het dat ook kan zijn. Ook de Staten winnen zwaar gewicht als gevolmachtigde minister. Het parlement van Curaçao heeft een document uitgebracht waarin de vastgestelde positie wordt vastgesteld, evenals de wijze waarop het instituut van de gevolmachtigde minister zal functioneren en opereren binnen het Koninkrijk. Tijdens de openbare vergadering van 13 februari heeft het parlement van Curaçao overleg gevoerd met minister-president Guilmar Pisas en zijn standpunt vastgesteld. Dat is gebaseerd op het ongevraagde advies van de Raad van State van oktober 2024 over 70 jaar statuut voor het Koninkrijk. Ook de Staten vindt dat er een zwaar gewicht daadwerkelijk als gevolmachtigde minister moet optreden. Op die manier kan hij Curaçaose belangen zo goed mogelijk verdedigen in Den Haag en ook tijdens de vergadering van de Rijksministerraad. Het IPCO start morgen op Aruba, niet op Curaçao. Op Aruba start het IPCO. En het parlement van Curaçao zal met een delegatie van 10 leden deelnemen aan de Interparlementaire Koninkrijksconferentie. Die vindt plaats van 19 tot en met 21 februari met delegaties van de parlementen van Nederland, Sint Maarten en Aruba. En zoals gezegd, Curaçao 10 leden
in de delegatie. Daarvan zijn 8 parlementariërs. Parlementsvoorzitter Virginio Braunbil, voorzitter van de Commissie Koninkrijksrelaties David Severina en de parlementsleden Maria Nita, Francis Laurens, Quincy Girigori, Ramon Jong, Roetmilda Larmoni, Cecilia, Giselle McWilliam en griffier Sylvain Seintje en de coördinator Communicatie, Informatie en Protocol Sharifa Bashir. De vergaderingen beginnen dus donderdag en gaan onder meer over de geopolitieke situatie in de regio. Dat wordt achter gesloten deuren besproken. Verder zal er worden gesproken over de balans tussen financieel beheer en de autonomie van de Caribische eilanden binnen het Koninkrijk. Ook zijn thema's aan de orde als cybersecurity, ouderenzorg en zal een bezoek worden gebracht aan de luchthaven van Aruba. Moord op Bonaire schokt gemeenschap, dat meldt de Extra vandaag. Er is afgelopen maandag een lichaam gevonden. Het gaat om iemand die werkzaam is of die verbonden is bij Fundación Cruzada. En dat is een stichting die op Bonaire actief is om families persoonlijke sociale problematiek te laten helpen overwinnen. Er wonen onder meer ex-verslaafden, ex-gedetineerden. En er is een man opgepakt. Er was eerst een gerechtelijke inval in een woning aan de Kaya Beni. Maar de arrestatie vond op dinsdagochtend om 4 uur 's ochtends plaats. Het gaat om een 30-jarige man. Onderzoek wordt voortgezet, maar het heeft tot veel opwinding in de samenleving gezorgd. Opwinding is misschien niet het goede woord, maar voor een schok in de samenleving gezorgd dat de moord gepleegd is. En wat er precies gebeurd is, dat wordt nu onderzocht. We houden u op de hoogte in ieder geval. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met het bericht dat er meer aandacht moet komen voor mensenrechten in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Het Nederlandse kabinet wil meer aandacht besteden aan mensenrechten in het Caribisch deel van het Koninkrijk, waaronder Curaçao, Aruba, Sint Maarten en Caribisch Nederland. Dat blijkt uit een nieuwe kabinetsbrief aan de Tweede Kamer over internationale mensenrechtenrapportages. In de brief wordt duidelijk dat aanbevelingen van VN-commissies extra nadruk leggen op de situatie in de Caribische regio. En daarbij gaat het vooral om onderwerpen zoals armoede, discriminatie, sociale zekerheid, onderwijs, huisvesting en gezondheidszorg. Met name voor Caribisch Nederland wordt gewezen op de noodzaak om sociale en economische rechten verder te versterken. Dan is er een onthulling geweest van een schilderij van Tinkerbell. Dat is een Nederlandse artieste, Katinka Simonsen, beter bekend als Tinkerbell. Ze is kunstenaar, schrijver en activist. Ze heeft het in het verleden opgenomen tegen grote bedrijven die geld verdienen, maar tegelijkertijd het milieu vervuilen. En tegen mensen rondom fabrieken en ondernemingen. Die worden ziek door de werkzaamheden van die grote bedrijven. En ze neemt het op voor die mensen rondom fabrieken en ondernemingen. Zo nam zij het op tegen Tata Steel in Nederland, Solvay in Italië en recentelijk tegen Shell, dat op Curaçao het asfaltmeer heeft achtergelaten, dat hele gemeenschappen ziek heeft gemaakt. Tinkerbell heeft asfalt uit dit meer gewonnen, dit opgelost in verf en er mooie schilderijen meegemaakt. Onder het asfaltmeer bevond zich vroeger een mangrovenbos en de meeste schilderijen verbeelden aspecten van de mangroven en omliggende planten. Het is mooi te zien bij Correnden. Gisteren vond de officiële onthulling van het schilderij plaats in Correnden Mangrove Resort. Dat gebeurde door mevrouw Kunai Oesloe, werkzaam bij Correndum, voormalig staatssecretaris, en de pers was daarbij aanwezig. En het is mooi om te zien wat er allemaal gemaakt kan worden van iets dat toch wordt beschouwd als vervuilende troep. Daar kan ook kunst van worden gemaakt.
De Bonaire Human Rights Organization heeft een vervolgklacht ingediend bij de Nederlandse minister over taaldiscriminatie in het onderwijs op Bonaire. De Bonaire Human Rights Organization heeft een vervolgklacht ingediend bij minister Gauke Kroes en hij is van het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. En het gaat over examens in het voortgezet onderwijs die uitsluitend in het Nederlands worden afgenomen, zonder structureel extra tijd toe te kennen aan leerlingen van wie de moedertaal Papiamento is. Volgens de Bonaire Human Rights Organization creëert dit een structureel taalkundig nadeel en ondermijnt het gelijke kansen in het onderwijs. De organisatie benadrukt dat op grond van het Verdrag van de Verenigde Naties inzake de rechten van het kind ieder kind recht heeft op onderwijs zonder discriminatie, waaronder discriminatie op basis van taal. En dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws over Cuba. De situatie is niet goed op het eiland. U ziet op de beelden Cubanen fruit en groente kopen bij vrachtwagens die geïmproviseerde verkoopkraampjes opzetten op een lokale markt in Havana. Het veiligstellen van voedsel is voor veel inwoners een van de belangrijkste prioriteiten, omdat zij vrezen dat het schaars kan worden door de aanhoudende energiecrisis. En Cuba zelf heeft Amerika laten weten dat ze geen bedreiging zijn voor Amerika, iets dat president Donald Trump beweert, maar Cuba fungeert juist als een verdedigingsmuur tegen drugs die vanuit Zuid-Amerika naar dat land wordt gesmokkeld. Volgens Cuba is er helemaal geen sprake van een bedreiging van Amerika en zou Amerika dan ook niet alle maatregelen moeten handhaven die ervoor zorgen dat er op dit moment op Cuba een ernstig brandstoftekort is, een langdurige stroomuitval. Trump die heeft het sinds 1962 geldende Amerikaanse embargo tegen het eiland verder aangescherpt. En Washington oefent ook druk uit op andere landen om geen olie aan het Caribische land te leveren. Cuba is het daar natuurlijk niet mee eens en de gevolgen voor de bevolking zijn enorm. Nou, we houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. En dat blijven we doen. Morgen zijn we er weer. Ik hoop u ook. Allerbeste. Tot ziens. Dag.